Kijk hier. Een zalige regel. Wel etage. Een charmant hoeventje om op te knappen. Beuzen. Uzen zijn slim. Tokkerij voor ons aan de meesten. Uzen doen like dat ze niet horen. Uzen moeten tegen willen kunnen. Oorzaam doen like of dat hun neuzen bloed kan vergeten en herbehouden. Uzen weten nooit wat een vlees dat ze in de kuppen krijgen. En dat er weer een krus aan de school gedaan. Uzen zien alles, horen alles al, maar wuk dat de rijst bok en zijn neus is voortgewogen. Uzen kan zwingelijk vermoord. Hij zelfs uzen, maar een zielen. Wat horen dat meesten er verliefd op komen? En het komen. En dan beginnen ze te veranderen. Verlegen, veroren. Ze beginnen in te smitten, bij te zeggen. Totdat alles die schoon is weg is. Totdat het leven er heel anders uit is. En tot moet dus weer van haar beginnen. Zijn neus zit vol met lettertjes. Op een nieuwe week doen us soms pees naar de bende schooljongens. Op een dag minder vakantie. En als ze dat eruit kussen. Op een plechtige communicant. Waarvan dat zijn moeder maar door een zakdoek de beestjes uit zijn ogen houdt. Op een andere week zit Lex Ordewijk. Die hele keer weer naar het Noordloop gaan. Met die betonmuren en open zand voor de deuren. Heel tijd komt dus nog van. Maar dus, klaar dat zal niet. Woon hier toe te werk achter een los gevaar versnapt. Of het er klim op onder zijn pan kruipt en door de muren groeit. Of het er kolen in de school wil en dat er water in de kelder staat. Een us had nooit maanden of haar te vragen. Een us onnaprechte. Dat is gewoon even te zien hoe dat dus elkaar recht doen. Het ene doet hem eruit versleept planché. En enkel glas die ruttelt in de raam en deuren, die piepen en kermen van de reumatisme en kromme getrokken gebinden die de boel topel. Het is beter dat je niet weet dat er daar in al die jaren niet aangaan. Kamers, wat er van alles is gebeurd. En nou dat je nu nog ziet, is een draadje langs de muur. Donkerder, wat de vingers er aan heen getrokken. Snuis en s'avonds en nu het tombokje is nachts. Kaders. Met een minder lampen die geen klaarte heeft. Zomer, winter fris. En met een beetje chance drogen. Ideaal voor droeve jongens. En op te sluiten. Als niet zo stom geweest, zou ze lange toes mee. Kijk op de brug. Zie je dus verloren gelopen langs de autostraat. Alles toegegroeid en rup. Like zwarte haar. Van lange geleden. Van meisjes. Die op een bepaald moment oppeesden dat dus dat er was. Merci.